dames en heren, vandaag weer bij een nieuwe video. Oké, nu ga ik uitleggen hoe je een leuk boterhamzakje maakt. En jullie zien pas op het eind het resultaat. Oké, en wat je als eerst nodig hebt, ja, is zo'n plastic zakje. Waar dus zo'n dingetje op zit, wat je heen en weer kan schuiven. Nou, dat heb je dus nodig. En dan knip je hem ongeveer... Ja, en je hebt trouwens een spons nodig en een boterhamzakje. Nou, wat je dus dan doet, en je hebt trouwens plakband en wat stukje nodig. Dat vergeet ik even. Zo. Oké, dus wat je dan doet, je meet het. Je knipt eerst de onderkant van die spons eraf. Dus ja, dat moet je eerst doen. En dat moet je best wel voorzichtig doen. Want als je heel die spons meeknipt, ja, dan heb je geen spons meer. En het is ook best wel moeilijk om dus in zo'n spons te knippen. Ik krijg het bijna nog ineens geknipt. Echt heel moeilijk is het. Nou, en zo'n boterham squishy zakje wordt het dus. En deze spons gaat echt heel lastig om hem af te knippen. Oké. Dus dan nu scheuren we het gewoon zo af. Dat gaat beter. Oké, maar als je hem af, dan moet je zorgen dat je een klein knipje hebt. Als je hem af gaat scheuren, moet je wel voorzichtig zijn. Okay. Dat hij niet zo kapot gaat. Oké, het is best moeilijk. En dan als je een beetje hebt afgescheurd, dan knip je die bovenkant er dus af. Kijk, dat doe je dan zo. Nou, en dan heb je hem bijna. Nou, en dan heb je dus dit op de achterkant. Oké, dit lijkt nu op beschimmeld brood dan. Nou, dus dat gaan we natuurlijk nog heel even bijwerken. Oké. Oké, perfect. Dat hebben we ook weer bijna gefixt. Nou, en als je dit al hebt gedaan, als je echt topsnel bent, dan knip je alvast op de maat van het zakje een beetje iets verder. En dan knip je dus zo door van het ding. Kijk, en dan heb je dus dit. Maar ja, kijk, dit ding kan er dus nu af. Ik doe het niet. Kijk, wat je dan nog moet doen. Dan knip je dat eindzakje. Oké. Dan knip je die ook. En dan moet je die dus daar vastplakken. Dus daarvoor heb je ook de plakband nodig. Die plak je even daar vast. Zo, wacht, nou, dat hoeft eigenlijk niet, want het gaat heel moeilijk. Behalve als je het zelf wil hoor, voor mij hoeft het niet. Maar je hebt dus dit ding en dan plak je gewoon zo'n plakbandje hier zo overheen. Oké, ik ga nu testen. Nee, dat kan gewoon, kijk maar. Zie je, nu ben ik bij het begin. Als ik hem dan zo doe. Ja, kijk, zie je? Ik trek hem nu echt, maar je moet ook weer niet te hard trekken. Duwen, of ja, trekken. Nou, want dan vliegt hij er wel af, maar als je hem rustig dus gewoon doet. Dus kijk, gewoon zo rustig. Rustig. Ja, zie je, dan kan er niks gebeuren. En wat je ook moet testen, kan het brood er doorheen? Of nou, kan de spons?
wat dus brood gaat worden er doorheen. Ja, oké. Oké, ik denk dat als je dat dus hebt gedaan, ik denk dat je het iets met meer plakband moet doen, want ja, bij mij ging het er weer af toen ik dat sponsje wou doen. Erin, oké. Dus wat je nu gaat doen, daarvoor heb je het boterhammenzakje nodig. Nou, en dan meet je dus zo dat ding af. En meet je dus zo dat ding af. Nou, en dan zet je daar dus een knipje. Bij mij zit hier zo. En dan knip je. Je mag ook een streep met potlood zetten als je dat fijner vindt. Dan knip je dus heel dat stuk af. En wat je van mij, het hoeft niet, maar wat je dan ook nog kan doen, dan kan je de bovenkant iets korter maken. Nou, de onderkant. Oké, en wat je dan nog kan doen, dan moet je dus het plastic zakje, of nou, wat is nu de naam zegt, het boterhammenzakje. Wat is nu de squishy boterham, wat het squishy boterhamzakje wordt, waar je het af hebt geknipt, dat ga je dan dichtplakken met plakband of tape. Maakt mij allemaal niks uit. En dan plak je dus zo vast. En dan knip je de randjes even mooi af. En tape is het handigst, maar dan doe wel dan doorzichtige tape. Maar ik heb dat niet, dus ik doe het met plakband. Nou, en als de spons er nou echt niet af, als het groene er nou echt niet afgaat, dan maak je er iets anders van. Dan, ja, dan kan je het beste wel, denk ik, ja, wat zou je dan kunnen maken? Ik denk, ja, dan als je het groene, als je nog een deel groen er nog op hebt, dan maak je er een appel van, knip je hem in de vorm, nou, dan heb je een appelzakje. Nou, dat kan ook. Dat is ook leuk. Nou, en dan heb je dus dit ding. En dat moet je dan hieraan toevoegen, weer dus met plakband. En dit stuk gaat wel echt heel erg moeilijk. En ja, kijk, want je moet zorgen dat, dit is echt heel erg moeilijk, dat die precies die twee buitenkantjes, één buitenkant moet op de andere buitenkant en die andere buitenkant moet weer op die buitenkant zitten. Maar, dus wat je ook gewoon kan doen, auw! Stoot ik uit mijn rug. Nou, wat je dus ook gewoon kan doen, dan pak je dus gewoon een nieuw zo open dicht zakje. Dat kan je dus ook doen. Maar dan moet je wel weer helemaal vanaf het begin knippen, plakken. En dan weer plakken, knippen, knippen, plakken. Nou, dus dat is misschien een beetje veel werk, maar voor mij maakt het niks uit. Je mag het gewoon doen hoor, als je het wil. En het wordt nog steeds hetzelfde. Dan raad je het plakbandje hierin vast. Zo, oké. Kijk, als het goed is heb je dan dit. Kan je hem open doen. En dan kan je dus hier zo in. Kijk, gelukkig dat je een sponsje hebt, want die kan je zo inknijpen. Dus
dan kan je hem een beetje inknijpen en erin doen als je hem net iets te kort hebt gevouwen. Dus zoals ik. Ik bedoel net iets te kort geknipt. Nou kijk, en dan doe je dit dus zo gemakkelijk weer dicht. En dan heb je dus hier zo. Nou, wat we dus nu gaan doen. Ja, ik heb dus nu een beschimmelde boterham. Nou, dat ga ik nog even afproberen. En wat jullie dan alvast kunnen doen. Schaar zit onder de plakband. Nou, wat jullie dan alvast kunnen doen is leuke oogjes hierop maken. Hoe je het zelf wil. Als je hier tenminste op kan tekenen. Ik heb dit nog helemaal niet getest. Dit is gewoon de eerste keer dat ik dit dus doe. Zo boterham, zak, squishy maken. Zo, nou, dit doe ik wel later. Maar dan ga ik, kijk, dan heb je hier heb ik dan een stift in dit etuietje. Nou, en dan heb ik dus zo'n stift. Kan je gewoon makkelijk bij de Primera kopen. Nou, en dan maak je dus 2 leuke oogjes op. Wat dus niet helemaal goed gaat. Ik pak wel even een andere. Oké, dit is best veel werk. Maar het wordt dan ook wat. En maakt niks uit als je nog ziet dat het een spons is. Want het gaat gewoon om het idee. En als je dit dan hebt gemaakt, maak je een leuke mond. Kijk, dit zijn mijn oogjes. Nou, en dan maak je dus een mond. Kijken of deze stiften goed mee gaan. En van deze stiften Stabilo, Power. Nou, en dan maak je dus een mondje. Niet heel mooi. Oké, dit is dus niet heel mooi. Oh ja, en wat ik helemaal ben vergeten. Knip die spons in de vorm van een boterham. Met een boterham is een zijkantje. En zitten dan. Oké, dit is niet heel mooi. Nou, zo, jij kan. Ik denk dat jij het wel iets mooier kan. Of nou, veel mooier kan dan mij. Dat heb ik het vermoeden. Nou, dan ga je dus als korst pak je een bruine stift. En dan ga je dus zo langs de kant van die spons. Oké, en dat kan best veel werk zijn. Maar wat dus het zakje kan je natuurlijk ook nog versieren als je sneller dan mij bent. Ik doe het niet. Maar ja, dat jouw kwestie dus dat je mag het doen. Of als je een appel tekent, teken je dit natuurlijk niet bruin. Maar groen of een beetje rood. Groene appeltjes, die zijn er natuurlijk ook. Nou, huidskleuren op geel. Nou kijk, die rand niet heel mooi gelukt. Nou, huidskleur op geel. Oké, dat gaat. Maar het is best lastig tekenen. Zoals je ziet, je moet ook echt lijntjes trekken om te tekenen. Je kan niet zo... want dat hoor je ook aan dat sponsgeluid, aan dat geluid. Dat zo tjak, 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 tjak. Hey, het wordt een beetje rood. Nou, het wordt dus een creepy ding. Boterham squishy.
Maar dit is ook echt mijn eerste keer dat ik het doe. Zo, dat geluid. Nou, oké. Ik denk dat jullie het wel mooier kunnen. Zo, het ligt ook eraan echt hoe je tekent. Nou, ik denk dat jullie kunnen allemaal wel mooi tekenen. Nou, en wat je dan kan doen. Kijk, ik heb hier zo het zakje. En dan doe je hem erin. Oh ja, en voordat ik het vergeet te zeggen. Vergeet niet te liken en te abonneren, hè. En dan doe je dus zo in het zakje. Beetje scheef zit die bij mij erin. Maar kijk, hier, boterhamzakje. Nou, dan kan je hem dus dicht doen. Dat voelt ook heel squishy vanuit het zakje. Maar je kan hem er dus uithalen. Kijk, dan haal je hem er gewoon weer uit. En je knijpt hem een beetje in. Wat dus bij mij moet als je er niet heel makkelijk uitgaat. Nou, dan is hij natuurlijk ook squishy gewoon. Nou, bedankt voor het kijken. En dag dag!